beetje zin in? Ik kijk hier rond, het is wel echt een voor de jeugddag inderdaad. Ja. Maar gelukkig zijn Sofie en ik er ook. Waar heb je het meeste zin in vandaag, behalve de zweefmolen? Het rondlopen met de camera's en dan vragen aan jullie stellen. Nou, het is zo mooi dat hier zoveel mensen zijn uit heel Nederland van heel veel verschillende organisaties. Die allemaal eigenlijk een mooie boodschap hebben. Die hier van elkaar leren, die hier verhalen met elkaar uitwisselen. En dat is natuurlijk een topdag om de stem van de jeugd te laten horen. Ik vind het heel mooi dat jullie hier zijn, want dat zou je meer moeten zien. Maken we er een feestje van vandaag? Ja. Welkom bij de Voor de Jeugddag! Komt u vandaan? Uit Zeeland. Utrecht. Rotterdam. Zwijndrecht. Rotterdam. Arnhem. Ik kom uit Zwolle. De gemeente Zaanstad. Ik kom vanuit Nijmegen. Den Haag. Leiden. Groningen. En wie komt er uit Nijmegen? Sinan Zeller! Ik zie ook gewoon echt wel mooie dingen, maar ik zie vooral mooie mensen die zich vooral verzetten. En volgens mij moeten we ons ook al niet al te druk om de overheid maken en denken binnen welke kaders kunnen we gewoon bewegen en doen we toch gewoon lekker wat we zelf belangrijk vinden. Wat zou u graag willen meegeven aan alle mensen die hier nu zitten? Dat zij er ook moeten geloven dat zij als individu ook het verschil kunnen maken in het leven van een man, vrouw, mens. En wat ik mooi vind vandaag om te zien, is juist dat er ook heel veel mensen zijn die denken, ik kan zelf verschil maken. Dus ik denk dat dat wel heel mooi is, dat we het niet allemaal van Den Haag af laten hangen, maar dat we ook zelf gaan proberen om het leven van een kind een klein beetje te verbeteren. Wat vindt u ervan dat zo'n dag wordt georganiseerd? Ik vind het heel goed, omdat wij volwassenen die moeten ook nog steeds leren. En door juist deel te nemen aan zo'n dag, dan blijf je jezelf dus ontwikkelen. Echt al vanaf het moment dat ik hier binnenliep, voel ik echt alleen maar dankbaarheid. Ik zit tegen iedereen te zeggen, oh dankjewel dat dit wordt georganiseerd. Daar voel ik me heel erg door gezien, ook als jongerenwerker, dat ik nog meer denk, ja. Met name het connecten met nieuwe mensen, en ideeën uitwisselen en elkaar helpen, kijken hoe we elkaar kunnen helpen, is denk ik het belangrijkste. Ik geloof dat iedereen hier op de wereld is gekomen met een bepaalde set aan talenten, aan skills, aan van alles. En ik wens voor ons, voor de jeugd, dat ze dat helemaal mogen benutten. Applaus voor staatssecretaris Maarten van Ooyen. Ja. Beste staatssecretaris, wat is er volgens u nodig voor de kinderen in Nederland voor een hoopvolle toekomst? Ik denk dat we echt moeten gaan investeren in de mentale gezondheid van jongeren. Wat betekent eigenlijk dat je gewoon in je hoofd je altijd fris voelt. En fijn. Leuke dag. Ja, zeker. Heeft u nou geen gordel om? Nee, dat is heel erg. Terwijl ik ook nog van veilig thuis ben. Even gluten. Zouden ze het over ons hebben? Misschien wel. Eén bolletje Stracciatella. Groen! Hallo? Even bijkomen. Dat is denk ik belangrijk voor de jeugd. Voornamelijk als ze gehoord worden, denk ik. Jongeren hebben heel veel behoeftes. En ik wil graag zien dat die behoeftes zoveel mogelijk soort van vervuld worden. Ik zou willen dat het verandert, dat ze een prominentere rol hebben. Dat ze echt gelijkwaardige gesprekspartners waren van de jeugdzorg. Ja, ik zou het gewoon heel fijn vinden als elk kind met gelijk kansen op school komt. Dat het niet uitmaakt waar je bent geboren, maar dat je wel gewoon dezelfde mogelijkheden hebt. Dat we een eenheid worden in het verzorgen of er zijn voor de kinderen of voor de jeugd. Dus dat we als volwassenen een veilige ruimte creëren voor de jeugd, dat ze zich ook echt kunnen ontwikkelen en mogen ontwikkelen. Dat de professionals zich meer gaan begeven in de gedachten van de jeugd. Ja, dat we eigenlijk meer preventief gaan werken in plaats van oplossingen gaan bedenken. Ik vind het vooral belangrijk dat we niet altijd een oplossing hoeven te hebben voor iets, maar dat we contact hebben met elkaar. Je merkt dat er af en toe wel een kloof zit tussen de denkwijze van bijvoorbeeld de politiek. En dat er wat meer bewustwording wordt gecreëerd voor hun leefomgeving en dat daar meer gehoor aan wordt gegeven. Wat ik voor de jeugd belangrijk vind, is dat de jeugd erbij betrokken is van begin tot eind. Applaus voor Sofie, jawel. Kom, kom. Heb je jezelf al een schouderklopje gegeven vandaag? Want je doet het supergoed, hè? Ja, dankjewel. Vond leuk, dankjewel voor het interview.